Skiednislessen in het Fries of iederikskunde in het Engels. Leerlingen van het Bogerman in Koudem weten het beter. Maar voor journalist Patrick Cox van BBC America is het allegeer wakker nieuwsgierig. Al die taal terugenoar. Yeah, it's so strange to be in a trilingual school. I don't think I've been to I've visited many bilingual schools, never visited a trilingual school. It's incredibly impressive to think that these kids are being taught in 3 languages. Vardouw, Nienke en Andries werden Joert terug Cox in het Engels interviewd. En dat is best spannend. Slowly, because I'm going to have to pronounce them. My name is Nienke Kooi and I am 13 years old. Ik heb wel wat zenuwen van een morgen, maar ik denk wel dat het helemaal goed komt. En hoe was die tarret? Ja, gewoon opschreeuwen was die season. En dan dat een paar keer herhaal je het in alles. En dan dat ze weten was, dat je voor jezelf wist was die season. Trije talen op school, dat vinden de leerlingen leuk en handig. Ik vind het heel leuk, want er zijn net volle scholen die dat hebben. En je leert er heel veel van, want onze klas kan best wel goed Engels, geloof ik. Dus dat vind ik hartstikke leuk. En broek je met nou ook boetenskwal, broek je met Engels dan ook meer? Nou ja, ik ging op vakantie naar Londen en dan komt het Engels wel goed van pas. Ja. Docent Annemarije Bloem is ervan overtuigd dat trijetalig onderwijs goed is voor de ontwikkeling. Dus het docht een heel soort. Ik vind dat ze ook geweldig Engels praten kunnen. Ze moeten gewoon Engels presenteren. Dan denk ik, nou dat koe ik dan net in klas 1 en 2. Dus, en met Fries, kijk, ik merk gewoon, omdat ze dus vaker tjin komen en meer lezen, dat ze gewoon volle beter in worden. Het is nog net bekend wanneer de reportage bij de BBC te jaren is. Wow. How do you spell that first name?